Nou, ze mogen er gewoon doorheen praten. Hè? Gewoon doorheen praten. Ik ben nu bezig met het nalopen van een projectje wat al af is. Als een groot project af is, dan wil ik het graag altijd even terugzien. En dan gaan we kijken of we nog op bepaalde puntjes wat kunnen verbeteren. Een paar lijntjes hier en daar zo eens wat scherper maken en schaduwvlakjes aanvullen. Dus een servicebeurtje bij grotere projecten, dat is eigenlijk ook hier begrepen. Mijn ervaring is natuurlijk nog steeds goed, anders kom ik hier natuurlijk niet terug. Nee, eigenlijk ben ik al van het begin af aan al bij Martijn terechtgekomen. En na het zien van werk van hem had ik eigenlijk meteen had ik zoiets van, dat spreekt mij heel erg aan. En uiteindelijk bij de eerste keer van het tattoo zetten, de beginfase, was ook gelijk de klikte. En dat is ook wel belangrijk bij iemand waar je een tattoo gaat zetten. En uiteindelijk, zoals je ziet is de hele arm vol en dat is natuurlijk een stap opgebouwd. En eigenlijk altijd als ik wat zei voor de tattoo, begon die te tekenen of iets en dat was al meteen goed. En dat is ook wel fijn, altijd op één lijn zaten.